Probeer de beweging heel lang onder water te houden, René, Emma. Rustig vastzetten, lang schuiven en blijf in die baan, hè. Samen wegduwen. Samen voelen wanneer je die boot loslaat. Daarom is dat roertje eruit, hè. Niet op te slingeren. Als je dan om wordt getrokken, René, hoef je niet in paniek te raken. Moet je gewoon lang duwen met je benen. En maar een beetje rusten. Opgenomen een heel meer en jullie liggen met z'n tweeën op elkaar. Nou, gooi maar gewoon door hoor, vaar ze maar in tweeën.